Je zou normaal gesproken zeggen, doe het lekker voor de spits, dan kan het verkeer erin. Nee, wij hebben ervoor gekozen om er toch wel een klein bijzonder momentje van te maken. We hadden wat speciale voertuigen uitgenodigd, hulpdiensten zeg maar, om als eerste door het aquaduct te mogen gaan. Nee, en daarnaast, de veiligheid staat voorop, dus we hebben hem netjes klaargemaakt voor het verkeer en dat rijdt er nu doorheen. De werkzaamheden die nedig wienen voor de onlis van het aquaduct onder het Van Haringsma-kanaal roemen haast 2 jaar uit vanwege allerhande tjinslagen bij het werk. Zo kwam de ondernemer bij het inschouwen van de daamwan dikke balstenen zien en wie de ondergroen volle hudder als jeder tocht. Het werk is naar de instelling van Joert Liekwas nog net klaar. Nou, wat er nu gaat gebeuren is de westbuis wordt klaargemaakt. En dan vanaf 14 augustus gaat het verkeer staat uit, ook door het aquaduct. Dan maken we het fietspad klaar en het voetpad. Dat wordt 31 augustus geopend. Dan hebben we ook een formele opening met de bestuurders erbij. Dan gaan we slopen. De oude brug en de oude Dragsterweg wordt gesloopt. Nou, dat haalt ongeveer tot en met eind van dit jaar houden we ons daarmee bezig. Sloepenroute graven. En dan hopen we voor het eind van het jaar dat de sloepenroute ook binnendijk zeg maar klaar is. Het werk aan het aquaduct wie net te missen in de oude jaren. Een soort mensen kwamen gauw eens te zien hoe het ging. Joert wie dat net was. Nou, voor de stad is het goed. En het is weer altijd een drukte. Maar voor mij weer het helemaal mooi, want ik heb een 3 jaar mooie foto's kunnen maken. Ik ben hier praktisch alle dagen geweest, tenzij het een keer een dikke bui hier. Maar ja, er komen wel mensen even te zien, een praatje en ja, op zichzelf de hele bouw wat volgen. De ene werd nog beter dan horen, al je technische mensen. Maar ik vond het een heel groot traject voor hun. Het zal voor de werknemers dadelijk wel even wennen wezen. Nou kregen ze alle dagen sjoggen zomaar door. Het is altijd wel gezellig, maar de meesten hulpen het ding vregen en hoe komt dit, hoe komt dat. Ik weet net alles natuurlijk, maar ja, ik vond het altijd wel leuk en op een gegeven moment creëer ik een hele baan met bepaalde personen die je dan geregeld komen. Dus je zult dit werk feitelijk ook wel missen? Ja.